je bent niet in het roze. Waarom niet? In het roze? Ja, het is roze woensdag. Nee, het is groene maandag, joh. It's giving. Roze woensdag in het waterkwartier. Los van dat het er hier heel erg roze uitziet, is het ook één groot feest. Overal staan mensen met muziek, met eten, met drinken. Het is één groot feest. En ik moet zeggen, de wandelaars die lopen er nog goed bij. Ze moeten nog zo 3,8 kilometer en dan zijn ze er. En de mensen die ik zie, die gaan het wel redden. It's giving Madonna, Vogue. It's giving life, goals. It's giving Mariah, Diva. It's giving rainbow, era. It's giving Queen, Gaga. It's giving iconic, drama. It's giving Vogue, Vogue. Hoe gaat het? Goed. Ja, en is het een beetje gezellig zo langs de route? Veel gezelliger nog dan ik gedacht had. Ja, wat is de eerste keer? Ja. En, ja. Hoe, en de beval dus. Ja. Perfect. Ja. Ja. Ja, nou, veel plezier en succes. Wat hebben jullie met het waterkwartier? Ja, mijn zoon woont hier toevallig en die heeft ons uitgenodigd om hier lekker een biertje komen te drinken en naar de wandelaars te komen kijken. Ja, want vertel. Het is geweldig om zoveel mensen hier te mogen zien en die hier allemaal voorbij komen en waar we heel lekker mee kunnen kletsen. En je ziet heel veel mensen gewoon genieten van hun lopen, ja. En wij genieten van hier van elkaar. Ja, wat doe je precies? Ik zit in het bestuur van de gemeente Nijmegen Waterkwartier. En wij organiseren dit elk jaar. En het is leuk voor de mensen om hier te zijn, dat ze hier door de straat heen kunnen komen. Ja. Wat is zo leuk aan het waterkwartier dan? Nou, omdat je hier mag wonen en dat er hier ook altijd de Vierdaagse doorheen mag lopen. Hoe gaat het? Prima hoor, dankjewel. Ja, wat heb je goede bril op? Ja, cool hè? Voor de roze woensdag. Ja. Jij ziet het leven door een roze bril. Helemaal, ja. Hey, maar jullie zijn er bijna hè? Hoe is het tot nu toe geweest? Ja, goed te doen, wel af en toe een beetje warm, maar op zich goed te doen. Ja. Nou kom je denk ik best nog wat collega's tegen, hoe is dat dan? Ja, hartstikke leuk, onderling even steunen, vragen hoe het gaat. Ja. Ja, want ondanks dat jullie van een ander korps zijn, dan is er toch wel harmonie? Ja, het is allemaal één politie-eenheid, ja. Ja. Make-A-Wish, wat doet die? Nou, die zorgt dat de kinderen geholpen met een laatste kans geholpen kunnen worden, of tenminste een kans krijgen. Ja, en waarom loop jij ervoor? Nou, omdat ik het een geweldig initiatief vind en dat moet ook behouden blijven. Dus daarom doneer ik ook. Ja. Ja. Hey, en hoe gaat het vandaag? Nou, gaat hartstikke goed eigenlijk. Ja, ja. Je hebt het grootste gedeelte van de route gehad. Ja, perfect. Hoe was het tot nu toe? Wat was het leukste? Het leukste was eigenlijk Beuningen. Nee, Wiegen vond ik eigenlijk wat leukste. Ja. Op de markt. Heel veel mensen. Heel... Was het druk, hè? Ja, heel druk. Het is lijkt wel elke dag drukker wordt. Ja, ja, maar het is geweldig. Nou, wat ben jij blij! Ja, ik vind het ook zo leuk! Sta je hier vaker? Nee, het is mijn eerste keer hier, vaak bij Vaderplein. Maar ik vind het hier ook heel gezellig, zo langs de kant, tussen de menigte. Ja, en waarom nou vandaag dan hier? Een vriendinnetje van mij staat hier en ze heeft allemaal vrienden uitgenodigd, dus vandaag staan we een keertje hier. Een groot feestje. Heb je hem zelf wel eens gelopen? Nee, nog nooit. Nee. Zou je het willen? Ooit, ja. Maar ik vind het voor nu ook heel leuk om lekker langs de kant te staan. Ja. En dat hebben de wandelaars ook nodig, horen wij. Die houden van enthousiaste mensen. Precies. Wat wil je ze meegeven? Hou vol! Volgens mij nog 3 kilometer. Dus gewoon doorlopen en dan ga je niet redden. Wat ben je aan het doen? We willen de soldaten een beetje laten afkoelen. Want hebben ze het heet? Ja. Ja? Kijk eens achter mij, wat heeft hij vast? Een waterpistool. Pipneus en Pip? Ja, wat jij wil. Ja, de vierkabouters. Vertel, hoe is het vandaag? Ja, goed. Het gaat nog steeds goed. Met de voeten, ja? Voeten, maar wel, ja? Ja, het gaat goed. Het is maar goed dat we nog niet hoeven te kruipen, want dat was nog niet gelukt. Nee, ik wou net zeggen. Prima. Komt het door de wandeling? Nee hoor, nee. Dat was daarvoor al gebeurd. Ja. Maar we wandelen gewoon met een armpje minder. Nou, staat op jullie achterkant vierkabouters. Waar zijn de andere twee? Ja, ik zal het even laten zien. Hij vertelt het, ja? Waarom heet jullie de vierkabouters? Ja, omdat we ooit een keer met z'n vieren waren. Maar de twee zijn ermee opgehouden. Met toen hadden we de shirts al. Dus ja, dus we gaan nu weer op zoek naar twee nieuwe. Dus ja. Als mensen dit nou horen, ik weet niet of je het uitzendt, hè, maar dan, en ze hebben, vinden het leuk om met zo'n muts op te lopen, dan kunnen ze dit. Ja, want dat is een voorwaarde, een roze muts. Ja, precies, daar gaat het om. Hè. We gaan ze wel veranderen. We gaan morgen naar rood en vrijdag gaan we naar groen. Dus als er nog vrijwilligers zijn, wij zorgen voor de mutsen en de kleur en hun voor de sfeer, ja? En wij delen water uit. Wij zijn van Portaal, woningcorporatie in Nijmegen. En wij vinden het natuurlijk superleuk om juist met de Vierdaagse hier ook te kunnen staan voor de mensen van Nijmegen en van overal vandaan. En wij zorgen dat mensen water kunnen pakken. We hebben bekertjes klaarstaan. En loopt het een beetje? Ja, heel goed. Want vorig jaar stonden we op een andere plek. En toen viel het soms een beetje tegen. En ik zei nou net inderdaad tegen mijn collega,
Het loopt nu echt supergoed. Ja. Dat is mooi zo. Maar ik denk, het is ook warm natuurlijk. Dus mensen maken ook bandana's nat. En er is veel interesse voor. En we hebben nog snoepjes om uit te delen. Ja, daar gaan we zo ook nog eens kijken. Ja. Heb je al wat mensen gezien dat je dacht, oh, was dat nog maar goed? Of ze nog maar goed aan? Zeker. We zagen net iemand lopen waarvan je echt denkt, oh, wat doe je jezelf bijna aan. Ja. Maar ja, volgens mij ging ze nog flink door. Dus super knap. En heb je hem zelf ook wel eens gelopen? Nee, nooit. En er was ook geen ambitie. En de zomer en de vierdaagse feest, heb je die wel eens gelopen? Die wel, ja zeker. Ja. Ieder jaar en normaal gesproken eigenlijk wel iedere avond. Dus ja.